is een heel bijzonder gedicht. Het heeft twee titels. Als ik in Vlaanderen optreed, heet het Serial Tintenkiller. En als ik in Nederland optreed, heet het Serial Correctiestift. Ik mailde je 3 emoticons en kreeg er 8 terug. Je kuste mij voor het eerst op een landingsbaan voor UFO's. Daar had ik mij vragen bij moeten stellen. Maar ik schoof de ringen van Jupiter rond je vingers en smeekte: wees niet lesbisch in mijn Eldorado. En nee, dat was je niet. Je tapte ouwe klaren uit de stronk tot mijn mond zo ver open viel dat je daarin kon wokken. Je moeder. Je moeder noemde je een moeilijk kind. Hoe vaak ze je ook kloonden, met geen van jou viel ooit te praten. Alles liet ik je toe. Je kleedde me helemaal uit en liet me dagenlang chambreren. Ik bedoel maar dat ik bedoel. Maar liefde en hoest kun je niet verbergen. Vooral in hoesten bleek je sterk. En je beloonde mij met 24 karaats bedrog. Beter, rijker, knapper, slanker. Figuurlijk gesproken stuurde je mij pootje baden in de Styx. En wiste je mij uit genadeloos als een serial tintenkiller dan wel correctiestift. Op het naamkaartje naast mijn deurbel staat nu in grote letters Eunuch. Van de haremdrijver, schoothond met een kater. Maar feiten zijn feiten. De hemel is blauw, kanker is hip. Ik wou dat jij een zeehond was. Dan kon ik kopje knuppelen. Het is een gedicht over het belangrijkste uur, het belangrijkste moment van de dag. Het heet Happy Hour. Het is niet omdat een film Gorillas in the Mist heet, dat je anderhalf uur lang geen aap zult zien. Het is niet omdat dikke kinderen moeilijker te kidnappen zijn, dat je je nageslacht moet vetmesten. Zo ook is het niet omdat ik een kroeg binnenstap dat ik meer wil zuipen dan een tot inkeer gekomen geheel onthouden. Toch ontwaak ik bleker dan een door sodomie uitgeputte priester. Waarom ben ik een mummie met spataders en een zak vol witte vlekken? Enkel in de roes vind ik mijn diepste draai. Ik beleef er 1000 sagas, neuk pittoresco parkings of in ongesnoeid struikgewas. Stuur het multitasken naar nieuwe hoogtes door onbeschaamd het besmeuren der goeroes en ambtenaren in alle staten te promoten. Terwijl ik bij het eb van mijn cocktail de zaadvragende blik van de gnoe beschouw. Ik ben de tempelier der tempeliers die aan de andere kant van het universum een intergalactische hoer bezoekt, van wie de joekels sinds lang tot stof zijn vergaan, wanneer ik na een reis van 1000 lichtjaren dan wel miljarden happy hours aanbel aan haar kryptonieten deur. Gezegend deze braspartijen van 1001 nacht, waarin ik naakt en tevreden mijn gezegende troepen van kroeg naar kroeg leid. Want, mijn heren, deze heilige oorlog is magistraal en eindeloos. En ik zou mij volgens velen dieper moeten schamen dan een mijn schacht, maar ik weiger te luisteren naar zij die wijzigen terwijl ze ik en de anderen bedoelen. Moedig zullen wij ten onder gaan, maar niet voordat wij links of rechts nog een fikse tik hebben uitgedeeld met de farao's en antieke vliegenmepper. Jongelui, ik zeg het loud en proud en laat het gegalvaniseerd schalmen door berg en dal. Mijn indianennaam is Leren Tong. Ik onderschrijf niet één van hun holle verdragen. Zie daar reeds het tagen van mijn rookpluim. Maak plaats, hier ben ik. This hangover will self-destruct in 5 seconds. Shoot the horse, ride the cowboy. Ik ken jouw soort. Je houdt van seks. Maar alleen als je een erectie hebt.
In tijgerbalsem gedoopte speerpunten noem je hartverwarmend. En ja, o ja, men verwijt je hartvochtigheid. Maar toen Diana stierf, was je de eerste om uien te pellen tot het huilde. Lieve vriend, ik ken jouw soort. Je auto raakt van de baan af, knalt in de vangrails, gaat 4 keer over kop. Maar je haar zit nog altijd in model. De routineuze puistenkop van Greenpeace wil je op straat een abonnement aansmeren en jij lacht schat. In een ravijn vallen is ook terug naar de natuur. Voor voetvolk dat niet wil deugen heb je 1 bescheiden wens. Sterf niet in mijn huis, het daalt dan in waarde. Talentloze liefjes noemen je gevoelloos als je op de eerste date beweert. Schat, in een relatie moet het van 2 kanten komen. Van je voorkant en van je achterkant. Ik ken jouw soort, ik ken je ouders, ik ken je kinderen. Ik ken je shalom, shamaan, medicijnman. Wat je uniek maakt is, als ik je mijn vinger geef, begin je er niet spontaan aan te trekken. Je ergert je alle kleuren van de regenboog. Ik distilleer het geel uit je pis en kleur weer een zonnetje op je gezicht. In het restaurant met de open keuken naar de chef roepen. Schat, ha, niet te veel zout op mijn vlees, daar gaat het van kronkelen. Dat soort dingen. Jij, 1-manskoor voor fijnproevers. Omringd door imbecielen. Zelfs in je dromen loopt een sul rond die Jew Cocker vertaalt als jij luller. Aan het sterfbed van je vrome tante met een lookback brullen dat de paus zo dee is dat ze hem voor elke miste week moeten leggen in de asshole Airwick. Jouw soort ten volle. Bij avondval slapen 4 geschoren knaapjes braafjes op je stok. Terwijl je kijkt naar de ondergang van waarden als respect, als beleefdheid, als dankbaarheid. Je denkt er het jouwe van en spelt de oplossing luid op. Dubbelpunt. Ik maak wel een betere wereld. Met Lego. De wereld loopt op hoge hakken. Dat komt nooit goed. Wees niet bang. Je weet waar we wonen. Mijn vrouw. Met wapperende manen wacht ik aan perron 7 op een trein die niet komt. Iemand vraagt, wat heeft u in uw handen? Ik zeg, dat is de neus van Pinocchio. Die heb ik nodig voor een goede balans. Ik had een vrouw, ze baarde warme maaltijden. Maar op het hemelse veld van de liefde droeg ze kaki ondergoed. Toen ze mij voorstelde aan haar ouders, liet ze ons urenlang alleen. Ik denk dan dingen die de zaak niet vooruit helpen. Bijvoorbeeld, er zijn op de wereld veel christenen en te weinig leeuwen. Of, in het licht van de ondergaande zon, heeft mijn opblaaspop de kleur van mijn burgemeester. Afscheidsbrieven school ik om tot bladwijzers. En om te bewijzen dat ik karakter heb, gorgel ik urenlang met dure whisky en spuw alles dan weer in de fles. In het holst van de nacht sta ik aan de schelder en roep ik Tette! En vervolgens, om de spanning te breken, Moonboots. Thuisgekomen ga ik voor de spiegel staan en zeg 50 keer luid op. Jij bent oké. Ja, jij bent echt oké. Weet u, ik ken een man die heeft alleen nog de stemmen in zijn hoofd. Gisteren was een goede dag. Toen waren ze met 3.
Rozijnenhaters zijn een zeldzaamheid, maar dat maakt ze niet bijzonder. Ook jij verdient geen prijs, omdat je ouders met de genen morsten. Al ben je in je ferme noppen, al zeg je pang en valt iedereen op de grond. De een gaf je geen water al stond je haar in brand. De ander stak je haar in brand als hij wist dat geen mens het zou blussen. Mensen gooien een stok weg en de hond komt met jou terug. De dag dat je tot God bad verliet hij de wereld door het gat in de ozonlaag. Daarna huwde je de verkoopster uit de sierschouwwinkel. Ze klaagt over fantoompijn sinds ze haar verstand verloor. Ik vatte je leven samen, ik vatte je leven samen in een slecht gedicht dat ik live erg goed weet te brengen. In de ogen van de mensen zie ik de blik van een gier. Maar de buren groeten minzaam, sinds ik elke avond voor het open raam het geluid imiteer van een ploffende champagnekurk. O treurende pastinaak, o harige trompet, ik ben eenzamer dan de moeder van een moordenaar. Schoonheid is die dag dat ik de zon zag zakken tussen de bulten van een kameel. Ook toen dacht ik aan de woorden van die oude punk. Het leven is een sprookje, grim. Ho, mijn job, ho, mijn drankzucht, ho, mijn tranen. Ja, er is licht. Aan het einde van de tunnel één peertje van 40 watt. In de kroeg waar Dylan Thomas zijn laatste borrel dronk met je vinger en ander zijn keel in, is ook een vorm van contact. Maar schat, ik had gewoon meer verwacht. Als knaap ontmaagd door dingeske voelde ik niet zozeer extase dan wel de druk op Hannibal die de Alpen over moet. Maar toon me vandaag eender welke oma der blote klier en ik fluister instinctief habemus papam. Op de datingsite somde ik bij Varia uit random volgende punten niet op. Als ik A zeg, spreekt men van een sterk begin. Om medelijden op te wekken zeg ik dat ik meer slaag kreeg dan Tina Turner. Mijn tranen genezen kanker, maar ik huil nooit. Ik plasticifieer seksblaadjes in het kader van de duurzaamheid. Ik sla vrouwen op hun gezicht en zeg dan, dat was voor je man. Laat me de tanden zetten in een blote kont en ik zweer dat ik nooit nog zal flossen. En zelfs mijn enige vriend luistert niet als ik zeg, beffen doe je met je tong, lassie, met je tong, lassie. Beffen doe je met je tong, lassie, met je tong, lassie, lassie, met je tong, lassie. Sweet Angel reageerde en vroeg naar de kern van mijn leven in één zin. Ik twijfelde tussen these, antithese, prothese of iemand gooide schurft op de beurs en deed mij al de aandelen cadeau. Ik wilde niet veel, gewoon iemand aan wie ik een geheim kon vertellen. Nu wil ik weggaan van hier, voor altijd. Misschien zelfs voor langer. Na mijn eerste kus was ik zo perfect gelukkig dat ik riep, hoi, ik ben perfect gelukkig. Waarop vader zei, maak je geen zorgen, dat is een tijdelijk neveneffect. Ik ga er nog twee doen. Bedankt voor jullie komst en bedankt voor jullie aandacht. Ho, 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 ho. Op een bank in het park bij de vijver zit een non zonder God. Ze kijkt naar de eenzame beflijster die weer staart naar mij.
Ik ben ik. Ik ben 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 ik. Dat wil zeggen mossel nog worst. Ik ben een hond die ruikt aan elke rok op zoek naar een aha-erlevenis. Niemand die me vraagt, gaan we straks naakt joggen? Ze hebben rukwinden voorspeld. En ook ik zeg tegen niemand in het bijzonder, als ik jou niet had, schat, dan had ik een ander. Nee, echt, dit is de mooiste lente in jaren. Gedicht voor vogelvrienden. Hoe verheven deze klierpastei, die pas tot recht komt in de mond. Zo vers het vlees dat dampt op tong, papillen streelt en smelt. Nog zie ik maar een hand de bek vastgrijpen. Nog zie ik maar de trechter in die schacht verdwijnen of ik lik mij reeds de lippen rond. Daar in het donker wordt hij verwend. Een kind dat razendsnel het lijf ontgroeit, schepper wordt die zichzelf omhelst. Meer dan een orgaan is hij van elke gans het kloppend hart. Foie gras. Foie gras. Foie gras. Hoor ze. Voel ze. Ruik ze. Ganzen in kleuren van donker en licht. Wilde ganzen. Gekooide ganzen. Zelfgeslachte ganzen. Industrieel geplukte ganzen. Ganzen uit een kweekprogramma. Ganzen met geknipte vleugels. Ganzen met kromme poten. Een doodzieke ganzen. Ganzen die nooit de lucht hebben gezien. Ganzen van de boerderij. Ganzen uit sprookjes. Ganzen uit hetzelfde nest. Kwispelende ganzen. Ganzen met lenzen. Waakhondganzen. Voor consumptie niet geschikte ganzen. Ganzen in de ruil. Ganzen met kuikens. Ganzen op leeftijd. Ganzen op trektocht. Ganzen met staren. Ganzen als huisdier. Ganzen uit schurkenstaten, ganzen gebruikt voor medische doeleinden, ganzen met symptomen van cirrose, gezelschapsganzen, onvruchtbare ganzen, promiscua ganzen, gekloonde ganzen, kamikaze ganzen, ganzen waar een geur aan zit, ganzen uit natuurdocumentaires, ganzen op een missie, ik eet hun lever. Toujours, toujours accompagné. Évidemment, d'un verre de vin blanc. Zo splendide blijft mij altijd onbekend het dilemma van wie het waggelende dom zijn warm hart toedraagt, van de klapperende vleugels tot de klepperende bek. Maar nu, jongens en meisjes, genoeg gepraat. Zwijg en vreet. Dank u wel, tot ziens.